Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze was geboren, moest ze op een dag weer gaan. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze was geboren, moest ze op een dag weer gaan. 9 april 2022. We staan hier allemaal met meer dan 1000 gasten tussen het gemeenschapshuis en de kerk. Corona ligt inmiddels al dik jaar achter ons. Koud gaan we het niet krijgen, want we staan allemaal goed op elkaar gepakt. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze was geboren, moest ze dorpen in het smaalste stukje van Nederland die de culturele regio Rijk is. En dit schoon dorp, met een historie wat teruggaat bij het jaar 1242, wie de Nieuwstad zijn stadsrechten kreeg, is veel vanavond ons eigen Jeruzalem. We zingen Nieuwstadse locatie, maar wel met de bekende figuren. Van het laatste avondeten bis aan de kruisiging, zoals te lezen is in het evangelie van het Nieuwe Testament uit de Bijbel. Vandaag beleven we weer samen dit ganse verhaal opnieuw. Tegelijkertijd verkondigde hij, Jezus, hoop, zorg voor hen en een nieuw begin. Maar zou Jezus nu in 2022 hier in de regio ook een volksoploop op gang brengen? Of opnieuw zich tegenkomen in het opportunisme van de lui uit de politiek? En zou zijn boodschap van vergeving wel het werk laat? Of zelf kant magazine nog halen? We gaan het vanavond samen zien. omdat ze was geboren, moest ze op een dag weer gaan. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze was geboren, moest ze op een dag weer gaan. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze... Gelukkig bist du mijn vriend. En ik zeg dich dit, du bist Petrus, de rots. En op de rots zal ik mijn kerk bouwen. En mijn kerk zal er zijn, zolang het steeds wel bestaat. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze was geboren, moest ze op een dag weer gaan. Judas sluit het eigenlijk op en loopt over de catwalk weg. Hij pakt zijn telefoon uit de binnentas en hij appt eens. We kunnen meekijken op het grote scherm. Vanavond, in de hof, de persoon die ik kus, die moet je hebben. Hij houdt zich en hij loopt weg. Jezus kijkt hem na. De lampen, die lopen. Soms ben ik bij dich, en toch ben ik niet daar. Du fragst mich 1000 dingen, ik zeg op alles ja. Du kriegst mich in de Augen, maar ik zie dich niet. Hey, du willst toch ook bij Jezus uit Galilea? Nee, ik weet niet hoe was toen de verhaps. We zien dat het arrestatieteam ingreep. Jezus wordt in de boeien geslagen. Du fragst mich 1000 dingen, ik zeg op alles ja. Du kriegst mich in de We Augen. hebben u hierheen gebracht. Ze geven u de schuld. Ik heb gehoord
dat Heer het volk in opstand wil brengen. En ik heb ook gehoord dat Heer zegt dat Heer de beloofde koning ziet. Zeg het me. Ziet Heer de koning van de Joden? Je zegt het zelf. Toen was aan mij uitgeleverd. Er waren allerlei lelijke dingen over die gezag. Waarom zei ze daar niks op terug? Best toe de koning van dit volk? Dood aan een kruis. De woord was een hoopvolle verhaal beloofd. Dat niet alles zinloos is. Jezus sprak over een nieuw wereld. Een wereld waar iedereen recht zou werden gedaan. Dit liegt wiet weg in de wereld om ons heen. Ook hier, vandaag, in onze regio. Een wijk verpoosje. In de Bijbel staat dat Jezus 3 dagen door zijn sterven opsteeg uit de dood en weg. Dat Herr is voor ons allemaal, samen, voor iedereen, overal, hier en nu. Dood en leven hebben niet het laatste woord. En of je het geluisterd of niet. Dit is zo'n verhaal dat juist begint door het lied te eindigen. Dus, ga samen vanavond naar wie het Heer wilt dat dit passieverhaal aanvlucht. Er zijn verhaal met een hopeloos eind, of er zijn verhaal met een nieuw begin overal. Ja, want hier is het waar. Samen leven, samen blijven, samen vieren op passie en geen grens. Samen leven, samen blijven, samen vieren op passie. Tussen dan was genageld aan de grond. Doe wilt het beste, maar vertelt zich dat ook rond. Tussen dan met deze rommel uit. Kom maar bij ons, ja, want hier is het waar. Samen vieren, passie kent geen grens. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze was geboren, moest ze op een dag weer gaan. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze was geboren, moest ze op een